Begin dit jaar waren de dieken en walskanten in de provincie flink uittest. Heegwetter en de wien uit het zuidwesten zorgen voor problemen bij tal van dieken. Om vast te komen dat het wetter in de toekomst westen via het land opkomt, neemt Wetenschap Friesland maatregels. Goed 400 kniepenpunten worden versterken. De start wie van de morgen bij eiland de But in Grauw. Want daar kon de kade het wetter in januari net keren. Het wetter ziet het onder kruin. Die kruin die gaan met 30 centimeter verhegen. Dus dat het wetter beter keren kan. Het is ook een polderdiekje wat vrij steil is, een soort kattenrijken in bij het wol. En wij zetten aan de binnenkant daar wat de flauwe taluten genoemd, maar goede klaargrond. Dus dat het wetter west heen komt, dat er ook wat meer tjendruk komt van de binnenkant. Dus dat de polderdik ook wat meer body krijgt. Al het werk maakt kleerwezen voor de jest. Totale kosten zijn 6 à 7 miljoen euro. Wetenschap Friesland garandeert dat de burger het net in de beurs vernemen zal. Tal van plakken staan al op het punt opknapt te worden en daar wie ook al geld voor vrijmaken. Wij pakken verschillende plakken aan. We hebben hier natuurlijk de But. We hebben hier aan de andere kant in de Leijten. Een eindje verder in Akkerum op Beste Marak. Ik doe jou van Jestermar. Ter Henne. Dat ben, en de Grote Wiel. Dat zijn een aantal grotere projecten. En verder is op verschillende plakken nog lietsere projecten die oppakt worden moeten. Eén ding is wis. Dezelfde probleem als begin dit jaar, daar wil het wetenschap van aan. Altijd ongeveer dezelfde situatie. Dus nou, ja, dan moet de kniepenpunten die we nu hebben, die moet net weer optreden. Ik bedoel, daar is deze actie op richten. Dus ja, dat is het uitgangspunt. Naast het oplossen van de kniepenpunten is het wetenschap ook druk dwaande met het herstelprogramma over zijn karen. Eind 2018 moet nog eens 400 kilometer aan kade en wal verbeteren wezen.